Dit binnen de vleispieken van Hessel Bauma. Hij had ze zelfs film op huis fysiek, want er mij nog heel ook geen vreemd volk bij. Bauma had 160.000 pieken op verschillende locaties. Hier bij Waastersweg liep het er nog net zo min, maar op 2 andere locaties is vanmorgen het uitlevering van vleispieken net teruggegaan. Er is acuut, er is vannacht weer voorgebracht en ze zullen dus in ieder geval tot waanzin te medicijnen doen. Het wordt het 6 weken en dan moeten de opkweekte pieken weer voort uit de stal. Gebeurt dat net, dan ontstaat er een groot probleem. Dat we dus eenderskakers binnenkrijgen deze weken en die zo'n jood, die ik naar de stal die zullen vernietigen worden moeten. Maar daar heeft de legsector in feite volle minder last van als de slachtsector. Wij worden opzadelen in feite. Maar het probleem in de legsector wil dat wij dus eigenlijk nog nooit een vogelpest in de slachtsector handhaven. Een die oude pieken die het vernietigen worden is al slim genoeg. Maar daar blijft het net bij. Als volgroeide pieken van 6 weken oud op stal staan blijven, ontstaan er problemen met het wolwezen van de beesten. Ze zullen dus, als het waait mee net op, dan zullen ze dus oerengewichten heen gaan. En daar hebben wij net gelukkig mee. En dan komen we met de NVWA dus in probleem, omdat we net boven de 42 kilo uitkomen mee op een vierkante meter. Maar dat zal dan een overmacht wezen, daar kunnen wij dus niet voor wezen. Bauma hoopt dat het alle keer bij een storm in een glas water blijft. Maar zolang de beheindings voor de piekenhouders van Craft binnen, houdt er het stek dicht.